Yo kijkers van Wesker Games, welkom weer in een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video gaan wij Lucky Blocks Skywars spelen. Een soort van Skywars, maar dan met Lucky Blocks die je kan openen. En dan kun jij leuke dingetjes set krijgen, zoals bijvoorbeeld een Lucky Sword, een Lucky Bow en allemaal unlucky dingen. Ik weet dat Ronald en Vaco dit best vaak doen, maar ik zocht iets voor mijn kanaal en ik zag dit een keertje en ik dacht, oh dat is super leuk. Dus ik denk, ik doe het ook een keertje. Ja, tegenwoordig is al zoveel gejat. Ik kan ook geen Blitz Survival Games doen, want ja, dat doet Duffy bijvoorbeeld ook al. Ik heb er super veel zin in. Ik weet niet wat het allemaal gaat brengen. Ik heb het wel een paar keer gespeeld en dus ik win wel eens, ja. Ja, dat komt niet vaak voor. Ik win wel eens, want op deze server zitten, ja, ik vind niet echt hele goede PvP'ers. Want ik heb nou ongeveer 7 keer gespeeld en ik heb 5 keer gewonnen. Dus, maar dat hoeft niet per se aan PvP skills te liggen natuurlijk. Even kijken, wat krijgen we weer? We krijgen een sheepshooter uit. Een soort van stokje dat schapen kan schieten. Best logisch, vind je ook niet? Even kijken, dan hebben we hier nog een Lucky Block. Die dingen, zoals jullie al hebben gezien, dat zijn de Lucky Blocks. Maar daar waren jullie ondertussen ook wel al achter. Even kijken, bij deze kunnen we niet bij. Dus dan hakken we ons even hier uit. Zo, en dan maken wij hier de planks van. Zo, en dan gaan wij hier omhoog. Bom, boot, bad. En dan zijn we boven. En dan krijgen we nog een sheepshooter. Ah, dan hebben we extra veel van die dingen, denk ik. Ik weet niet, ik heb er geen verstand van. Even kijken. Dan gaan we hier nog eentje ophalen. Want we hebben ook nog een grot. En daaruit kunnen we diamonds aan en zo. Maar ik wil eerst even boven alles pakken. Want de laatste keer ging ik als laatste alles boven pakken. En toen werd ik eigenlijk keihard gepakt met Lucky Bows. Eigenlijk, ik heb nog geen wapen. Dat is wel best wel vervelend. Ja, oké, ik heb een boog, dat zie ik. En een sheepshooter, ja, oké. Dus ik heb eigenlijk wel wapens. Maar niet echt een wapen qua zwaarden. En wie schiet er op mij? Waar? Ik zie niemand die op me schiet, maar ik hoor wel arrows. Nice. Oké, hier zit dus niks op, of wel? Nee, hier zit niks. Nou, dan gaan we denk ik naar beneden. Dat is in het midden natuurlijk. Hier zo, onze grot. Hier zitten ook nog verschillende lucky blocks in. Dus hopelijk krijgen we hier wel iets goeds uit. Een chest die we niet kunnen openen op dit moment. Zo. En hier zit ik. Oh nee, troll chest. Fuck. Even kijken, wat krijgen we hieruit? Nee. Oh. Oh, jij gaat dood. Nice. Sterf, sterf, sterf. Oh, nice. Hier krijgen we zo'n troll ding uit. Lekker. Biggen, gratis eten. Noem ik het ook wel. Even kijken. We hebben eten nu. Dat is wel handig, want anders konden we niet meer regenen. Dus dan eten we even snel. En hopen dat niemand ons toebouwt. Dat zullen we niet overleven. Even kijken, dan maken we deze open. En er komt ook een chest die ik niet kan openen. Beter is het geen troll chest. Oh, nice, nice, nice. We hebben in ieder geval een full setje armor. Dat is natuurlijk super nice. Extra arrows voor de boog. Dan hebben we hier nog een Hodor. Rennen. Boom. Even kijken, dan pakken we die blokken op. We hebben geen wapen, jongens. Ja, qua zwaard of zo. Dus we kunnen eigenlijk niemand afmaken nu. Dus we kunnen kijken of we bijvoorbeeld naar een ander eiland kunnen bouwen met de weinig blokken die we hebben. Als we even hout hakken. Kijken of we daar iemand kunnen backrepen en dan misschien dat we wel winnen en dat we zijn wapen kunnen afpakken als hij die heeft toevallig. Of we gaan hier minen. Maar ik ben dus voor dat eilanden doen, want dat is natuurlijk veel spannender dan mij een beetje zien te minen. Dat is natuurlijk saai. Daarom gaan we even wat hout hakken, wat logs en dan gaan we daar planks van maken. En dan gaan we naar een ander eilandje en dan gaan we kijken of we daar iemand kunnen looten, iets kunnen pakken. Even kijken, hier staan... Daar staat iemand. Maar die zal mij dus zo zien. Oh, is hij nou naar mij aan het bouwen? Oh nee, ik zit aan deze kant van. Oh, daar wil ik eigenlijk heen. Maar ja, dat is natuurlijk niet te doen. Hier zie ik niemand. Hij heeft een paar trollchesten gehad, zie ik al wel. Want zijn eiland is een beetje kaduuk. Maar ik denk dus dat we hier gaan oversteken. Want hier zie ik niemand. Dus dan kunnen wij hier denk ik safe naar de andere kant bouwen. Met de blocks die we hebben, moeten we dan natuurlijk wel halen. En hopen dat natuurlijk dat hij daar zit. En dat hij ons niet ziet. Want dat zou natuurlijk heel jammer zijn. En dat die anderen niet zo... naar mij toe bouwt. Want dan schiet hij mij natuurlijk. Oh, hij zit daar. Shit. Gaat hij omhoog? Ja, gaat omhoog. Terug. En oh, beter ziet hij die brug niet. Want dan weet hij ook dat ik dat ga proberen. Even kijken. Nou, dan gaan we hier gewoon even staan. Of even kijken. Weg met die toortjes. Die hebben we helemaal nergens voor nodig. Die hebben we niet nodig. Die kunnen we wel gebruiken. En ja, dit zijn nou mijn wapens, denk ik. Even kijken. Hier komt nog niemand aan, hè? Nee. Oeh, hey. Yo, bitch. Oh, kut. Ja, schiet dan. Oké, het is een normale boog. Dat scheelt. Even kijken, dan schieten wij natuurlijk gewoon terug. Kom dan. Ah, dit is een moeilijker potje als anders. Want meestal heb ik wel problemen met die mensen. Of geen problemen met die mensen, maar nu wel. Even kijken, deze jongen is weer weg. Dus we kunnen hier weer oversteken. Hoop ik. Nou moeten we opschieten, want hij heel snel... Oh shit, vanwaar? Oh, zij maar raakt, jongen. Dat zou zo nice zijn. Dan heb je zo'n heerlijk snipe. Maar ik denk niet dat dat het geval is, want ik ben aan de... Oh, oh,
Nee. Ja, lekker niet. Holy shit. Wacht. Ik kan dit. Ik heb een full gear setje. Hier, pak deze. Oh shit. Nee. Oh, nice. GG. GG. Oké, ik denk dat we er nog een potje achteraan gooien. Want, ja, ik denk wel dat we dit kunnen doen. Oh, zo. Even kijken, dan gaan we snel een andere joinen. Deze bijvoorbeeld. En dan, nice. Oké, nou, dan gaan we kijken of we hier iets beters uit kunnen. Misschien een fijnere map. Ik vind dit eigenlijk een van de minder leuke maps. Maar ja, daar doe je dus helemaal niks aan. Hopen dat deze leuker is. Neem even een slokje drinken, want dan krijg je een droge keel van, joh. Gelukkig knip ik dat er ook toch allemaal uit. Dus daar hebben jullie helemaal geen last van. Oké, nou, het duurt hoe lang nog voordat we gaan beginnen? Ik heb eigenlijk geen idee. Over 30 seconden. Nou, dan zie ik jullie zo in de game, jongens. Oké, we zijn begonnen. Weer dezelfde map, helaas. Dat kun je helaas niet zien in welke map je zit. Maar hopen dat we hier betere Lucky Blocks uit krijgen met een beter... Oh nee, niet met Hodor. Maar ook niet met een tegenstander die ook een sheepshooter heeft. Want dan is het weer een Hodor. Lekker bezig. Want dan is het natuurlijk een rip als hij weer een sheepshooter heeft. Even kijken, eindelijk een chest. En dan hebben wij... Ja, nee, eigenlijk helemaal niks uit. Eigenlijk een beetje poep. Even kijken, hier zit ook nog wel iets op, toch? Dat zou mij echt heel erg blij maken. Nee, natuurlijk niet. Oké, dan gaan we onder onze blocks openen. En ik wil echt niet gaan minen deze aflevering. Dus ik denk dat ik toch weer gewoon naar een ander eiland ga. En sterf even. Een hele langzame, pijnlijke dood. Hier, dankjewel. Maar ik vind dat natuurlijk veel spannender. Jullie waarschijnlijk ook. Oh, dit is ook heel, heel chill. En dat vinden jullie dus ook chill. Dit, dames en heren, is een squid summoner. Hiermee kan ik een soort van... ik kan hier een... Ja, hoe noem je dat? Ik kan het hiermee squids laten rekenen. Die squids die doen nogal veel damage. Net zoals een sheepshooter, maar dan met heel veel tegelijk. Maar we hebben dus een sheepshooter en een squid summoner. En we hebben een chest die ik niet kan openen. Ik hoop dat dit geen troll chest is. Dat zou best wel vervelend zijn. Oh, fucking nice. Hopsakee. We hebben eindelijk spullen waar we iets mee kunnen. Even kijken, die eruit. Zo. Zo. En arrows zonder boog. Super nice. Maar dit betekent dat wij dus omhoog gaan. Even kijken of wij die beertjes nog zien. Nee, die zijn allemaal dood. Dan gaan we hout hakken en dan gaan we kijken of we naar een ander eilandje kunnen komen. Maar we hebben dus een wapen. We zouden dus eventueel iemand kunnen aanvallen. Oh, shit. Wat was dat? Hallo? Oké, dat zal dan wel niks zijn. Ik moet eigenlijk eten hebben. Want ik wil mijn golden apples niet als eten gaan verbruiken. Dan moet ik misschien niet rennen. Maar, dus we moeten even eten gaan zoeken. Daar staat iemand. Die is aan het craften. Ik weet niet wat. Ik koop geen wapen. Dat had ik net trouwens ook kunnen doen. Een wapenkrachten, maar ik heb niet aan gedacht. Oh nee, ik ben zo dom. Holy shit. Oké, nu moeten we een paar keppels eten. Oh shit. Even kijken, we hebben er nog 6 shots left. Oh, dat is natuurlijk geen probleem. Beetje dom dit, maar wat doe je eraan? We hebben hout, waarmee we naar andere eilanden kunnen komen. We kunnen ook naar daarheen. Dus als we hem pakken, dan kunnen we... Kijk, hij is afgeleid. Nee, dat is veel te tricky als ik daarheen ga. Hij heeft maar één keer om te draaien en pam, ik ben dood. Even deze kant bekijken. Waar is deze speler? Deze speler zie ik niet. Dus ik denk dat het... Oh ja, ik zie hem wel. Hij is nog aan het openen. Dus als ik nou heel snel ga... Go. Go, Power Rangers. Oh, als ik achter dit bergje blijf, ziet hij mij niet. Nice. Dan backreep ik hem zo. Even kijken, dan gaan we een... Waar zit hij? Daar zit hij. Dan gaan we jou pakken. En dan slaan we jou natuurlijk wel... Nee! Oh, deze heks! Deze heks! Oh my god. Ik wou hem zo hard het eiland opslaan, zodat ze het niet van het ding af zou vallen. Maar deze kerel heeft keiharde heks aanstaan. Oh my god. Oh, gewoon 0 kills. En ik heb nu geen zin meer in deze game. Dus ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze nieuwe aflevering van... een nieuwe video op mijn kanaal. Misschien dat ik dit vaker ga doen. Ik vind het leuk als jullie in ieder geval geen hackers meedoen. Maar ja, nogmaals bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video, jongens. Vonden jullie deze video nou leuk? Doe dan even een blauw duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Abonneer dan even voor veel meer toffe video's. Ik weet dat ik weer heel even niet heb geüpload, maar dat ligt aan mij. Dus ja, ik hoop jullie graag in een volgende video weer te zien. Ciao!